Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De wedstrijd in FC Eindhoven staat op het programma. En dat na een week waarin wel weer wat onderhoorn weer bij de Louterclub. Technisch directeur Etienne Rijnen kiest voor het verval van een carrière bij Feyenoord. Dat is mooi voor hem zelfs, maar voor Cambuur weer ingewikkeld. Wij vregen toch maar even aan Henk de Jong wat dat bij Gelieks voor hem budget. Etienne weer gewoon een topgast. Een topjongen in alles. Dus ik snap ook 100% dat hij technisch directeur weer, want daar had er iets in mars. Maar hij kan ik goed trainen. Het is een jongen van 26 jaar die nou de kans krijgt om mij aan de slot mee te gaan, die waarschijnlijk ook niet verkocht wordt en gaat eruit zo zinnen. Ja, dan gaat hij mee. Dus ik snap dat wel. Maar ik ben er niks aan, ja, dan is het klaar en dan stappen we gewoon weer verder. Want in de voetballerij is net een dag, als er erge dingen gebeuren, dat je komt overlijden, dan treur je. Maar net dat hij voortgaat om ergens het beter te krijgen. Nou, klaar, dan ga je. Klaar. En dan eventjes naar de spelers. Waar ben er wel en waar ben er net beschikbaar? Dat is vanzelf de vraag, want er voelen er nogal wat om in de wedstrijd in VVV en Venlo. Henk de Jong, hoe zien selectie en hoe fit ze eigenlijk al hier binnen? Gabi kan eerst net weer. Dat wordt tot na je seizoen. Voor de rest ben je er weer bij. En het wiek wel logisch, want ja, we kwamen in de rust het veld op wie het een nood was. Het wiel een heel sfeerveld. Ja, en dan ben wij gewend om altijd op dit veld te spelen. Trainen we op en spelen we op. En daar weet niet heel sfeer. Dus ik kreeg eigenlijk oren les van. Van Knebbel, van Leo zijn enkelgang dubbel. Dan had hij gelukkig die enkel wat vaker dubbel, dus dat herstelt. Maar we hier niet voor het eerst krampgevalletjes. Maar we hier niet bijna een man of 4 die zitten een 13 kilometer aan rennen en sprinten. Ja, dat is heel volle. En dan op zo'n sfeerveld dan oogt het ik eventjes bot. Maar dat herstelt dan niks snel. Dat is de vraag, waar wordt nou de nieuwe rechtsback van Cambuur? Nou, meerdere opties. En op dit moment heeft Marco Tol de beste papieren. En die kan het ik goed spelen. Die had het ik eerder spelen, had het bij Volendam spelen, had je wel in de Eredivisie wil spelen. Is snel. Die kan dat goed spelen. En Jonty van der Meer komt er weer aan. En zelfs Jeremy van Mullen kan daar spelen. Dus daar hebben we meerdere mogelijkheden. Henk de Jong kiest dus van Marco Tol als rechtsback. Dat kun je een verrassing nemen, maar dat is het net helemaal, want hij heeft er wel enige ervaring in. En dat komt op een moment dat Marco Tol een beetje uit de selectie dreigt te vallen. En nu kun je hem dus litten als rechtsback. Ja, ik zat eigenlijk er hartstikke goed in, vond ik. En toen raakte ik dus een klein beetje ziek, waardoor ik tegen kon starten. Hij raakte behoorlijk ziek volgens mij. Ja, ik had een weekje. Ik had eigenlijk tegen Os uit, voelde ik me al niet helemaal lekker, veel aan het hoesten en een beetje grieperig en gewoon niet lekker. Maar toen heb ik wel gespeeld en dat ging gelukkig wel goed daar. Maar daarna was het even niet te doen en tegen Den Haag was ik er wel bij, maar starten was nog niet te doen. Nee, en toen deed Floris Mant het ook goed en viel de keuze van de trainer op hem. Dus dat was voor mij wel balen. Ja, dat is even slikken lijkt mij, want iedereen wil spelen, maar dit is waar het om draait. Je moet er staan en als er even iets komt dat het niet kan, dan kun je zo de klas zijn, hè? Ja, nee, dat blijkt. Want wat ik zeg, ik dacht juist dat ik de wedstrijden daarvoor hartstikke goed in mijn vel zat en dat ik goed presteerde. En dat we sowieso in een goede flow zaten met de ploeg, maar dat hebben we ook doorgetrokken met mij op de bank. Dus wat dat betreft was het even geduld hebben voor me. Geduld wordt belenen, want Tol zit in de basis op rechtsback. De rest van de opstelling is hetzelfde als de vorige weekend. Die oren zien bleven gewoon steen. En dan de wedstrijd in een kort Cambuurstadion. Nog even sterk te wees komt Gabi Kaskili. De rechtervleugelverdediger die het zo ernstig blesseerd trekken is. Het hele seizoen net meer in actie commercieel. Dat is een mooi gebaar van de selectie van Cambuur. Tja, en dan Eindhoven. Het lijkt erop dat de ploeg uit het zuiden van het land de onvallende ploeg is. Maar dat wie bepaalt net het beeld van de wedstrijd. Het wienen de omschakelmomenten die het Eindhoven gevaarlijk maken. Voor de goal van Jannik van Os, de keeper van Cambuur. Dit is Kuksjoe die het nog eventjes stinkt dat het misschien al hier wel oors kennen hier. Utraap dan. Kopduel dat woenwert, terug Floris Mant. Maar de afvallende bal is voor Eindhoven. En het is Doornbos die de onval opzetten kan. En jongens, wat een vrijheid er is voor Evan Rottier. Ja, dit hier hem absoluut al wezen kunnen. De 1-0 voor Eindhoven. En zo wie het Cambuur dat de onval zocht.
Eindhoven dat de bus parkeerde en zo nou en dan mooi flinterscherpe uitvallen gevaar wisten te stichten voor de goal van Cambuur. Balk maar de voorzet. Uldrikes net en verder de Jong ook net. Het zag er in alle gevallen gevaarlijk uit. Het wie een winters Cambuurstadion juster. Het wie koorts, tol. Maar de bal in de 16 meter. Met Uldrikes derde duel omgeen. Borondeel die stond hem voort in het schot van verder de Jong. Dat bedarret ergens in de tribune. En zo creëerde Cambuur net eens zo'n verschrikkelijk soort kansen. Nee, het wie benamen dan weer Eindhoven dat in de omschakeling heel gevaarlijk wist te worden. Hier komt weer zo'n moment, want daar is op de linkerkant een hele protte vrijheid voor Dalhaus. Dalhaus zet de bal voor. Is het Silla die het net lekker verdedigde? Ja, daar is hij. Evan Rottier. Hij kan de linkerpoortertje in oorzetten. En dat betekent in de 30e minuut een 1-0 efterstand voor Cambuur. Het hong er wel wat boven, want die uitvalsies van Eindhoven, ja, die hier meer gevaar als al die onvallen van Cambuur. En daar is het Silla die het eigenlijk in de fout gaat. En zo rent Cambuur achter de feiten om. Maar dat zal net lang worden, want hier is de overtreding op de terugbrutsen Sekou Silla. En dan is het skiertjochter Martin van der Kerkhof die tamelijk resoluut naar de penalty stip wiest. Dus eventjes Sjen, ja, hij zal hem rekken hebben. Het is net heel duidelijk te zien op deze beelden. Maar de penalty is uiteraard voor Milan Smit en die mist nooit. 1-1, de 12e van Milan Smit in deze competitie. Hij betinkt altijd de hoeken in de oren, zal ik maar zeggen. Een keeper had het Neusjen. En zij is het 1-1 bij de wedstrijd tussen Cambuur en Eindhoven. En kennen de Jouters de onval maar we ziekje. Milan Smit hier, Uldrikes die de bal net op de goal krijgt. Afvallende bal is van de Jong. Het voetkopje of het kopbaltje, moet ik eigenlijk zeggen, van Brei is echt net geweldig. Nou ja, snieën in de pauze. Dat houdt weer op als er weer voetballen worden kan. En dan moet Cambuur op jacht naar die tweede treffer. Maar het beeld bleef hetzelfde. Want de uitvallen van Eindhoven binnen gevaarlijk. Dit is weer Rottier. Die shut op de rechterkant Eugenia komen. Maar hij leidt het bij het centrum. En dan is er een heel knap schot van David Garden. Ja, hier wil een beter lot voor kennen. En zo binnen er zeker nog wel momentjes voor Eindhoven om wat te doen om te scoren. Maar het moet zo even. In de tweede helft is het Cambuur dat onvalt. En beziek het om op een of andere manier dat doelpunt te forceren. Je brengt Balk de bal bij Uldrikes. De lange spits die kopt de bal naast. En zo bleef het 1-1. En met Cambuur jaaien op die vastsprong die zo gewenst is. Bergsma, mooi de bal naar Silla. Daar in de protteloer. Die linkerkant met Sekou Silla. Nou, zit maar eens. Ja, dat doet hij dan ook. Maar Jorn Brondeel heeft geen enkel probleem. Maar dit schotje van de linker vleugelverdediger van Cambuur. Maar stadig om begon je toch het gevoel te krijgen. Die goal die mat een keer vallen van Cambuur. Dit is Van Kamer in balbezit. Brengt de bal bij verder de Jong. De Jong. Zieketair in de 16 meter. Brei krijgt hem bij Uldrikes. En Uldrikes rekt hem net echt lekker. Was hier absoluut een kans op de 2-1. En zo bleef het lang 1-1. Bergsma weer. Mooie bal. Naar de linkerkant. Sekou Silla. Dan maar Heeg voor. Uldrikes wint nou het kopduel. Krijgt de bal bij Brei. En ja, daar is hij. In de 69e minuut. Die bevrijdende treffer van Cambuur. De voorzet van Silla. Het veronlezen met de hollen van Uldrikes. En het inzitten met rechtstroog Michael Brei. 2-1 voor Cambuur. In een mooie dus veronderstellen. Jongen het beeld van de wedstrijd. Dit wild Brei. Dat Cambuur die 2-1 vastsprong over de streek Lucassil. Maar niks is minder weer, want het is de ploeg uit Eindhoven dat ja, toch echt weer wat uit de skulpgroep. Je hoeft het verliezen ik naar de verdediging verzels. In zak komt hier de onval weer aan de rechterkant via die gevaarlijke man. Rottier die brengt hem voor en daar is, ja, Bergsma net, het is Joey Slegers. De man die het in de tweede helft in de 70e minuut in het veld komen is. Nou, lang blessure leed. Het is een van de beste spelers die het Eindhoven had. En hij maakt het 12-12. Wat een domper. En dan moet je nog oppassen echt dat het net 3-12 wordt. Want dan gaat hij weer. Die dekselse Evan Rottier. Maar dit is een goed ingrepen van Jannik van Os, de keeper van Cambuur. En dan viel je door je wetter. Net de vollen bij het wetter vielen. Als het vriest dat dit net meer goed commercieel voor Cambuur. Of is het hier nog Uldrikes die het wat kan. Hij brengt de bal bij Kooistra.
Sierra die draait voort van zijn zinstander, maar het schot wordt blokt en voortroeit. En dan klinkt er het eindsignaal van Skeertje op de Martin van der Kerkhof. En eindigt het in 12-12. Daar ben ze in Eindhoven blied mee, maar voor Cambuur is dat een teleurstellend resultaat. Einduitslag vind ik teleurstellend. Als 2 in voorkomst en dan kan ze dan 3 in. Die mat er gewoon in. Zo simpel is het. Of aflezen en dan erin. Ja, dan doe je jezelf te kwart. En de tegengoals die ben heel simpel. Wat wel vaker gebeurt dit hier. Maar dat is eigenlijk zonde. Doe je jezelf te kwart. Als je een ploeg die... Je speelt was in een profclub die met boeten de 16 meter alles terug had. Dus als je een murren. Ja, dan moest je heel geduldig zijn. Dat hebben we redelijk niet. En we hadden kans niet gewoon. Alleen geen omschakeling, maar we goed staan. En daar hebben we het een beetje lezen laten. Nou, Leon Bergsma, dit is teleurstellend, hè? Ja, zeer teleurstellend. Ik denk thuis tegen Eindhoven moet je sowieso winnen. En als je het spelbeeld ziet, hoe zij hierheen komen, dan verdien je gewoon met alles te winnen, denk ik. Ja. Ze komen hier niet heen om lekker te voetballen. Nee, ja, als je het aan mij vraagt, verschrikkelijk, maar het is hun eigen idee. Ja. Ik denk misschien wel een compliment naar ons. Omdat we de laatste week zo goed zijn dat ze deze tactiek hebben gekozen. En dat is gewoon heel moeilijk voetballen. Maar ja, als je op 2-1 komt, dan moet je hem eigenlijk over de streep trekken. Ja, dat dan weer eigenlijk wel. En wat gaat er dan mis bij dat tweede doelpunt? Ik denk dat de situatie was dat de bal naar de rechterkant ging. En dan voorzet. En volgens mij valt hij er heel ongelukkig in via een paar benen. En ik weet niet hoe hij er uiteindelijk in ging, maar heel ongelukkig. Achterouw gingen wij gewoon met 4 verdedigers spelen, maar de laatste 10 minuten. Hè? Maar dan roept het vaak hoe die zelf wou. Dan zei ja, dan is verdedigen, die twijnen. En dan werd 12 en zei hij, ja, had de ploeg zelf in en de trainer zelf in. Dus kies er toch voor om Rutte counter in en dan de traai in te maken. Maar misschien hier met Joert Krekkers vorige week 4 man zetten maar. Ja, maar ja, aan de andere kant, in de Joost er leven aan, kan ik gewoon traaien. Het mat eigenlijk gewoon traaien worden, hè? Nee, dus hier gewoon traaien en dan word ik 4 in of 4 winnen. Dus dat doe je zelf te kwart. En dat smiet dan een puntje op. Willem II is de Grutske koppelinder 28 uit Sontje. Cambuur op een 6e plek gehoord. De ontsluiting 28 uit Sontje. De Zwargen bleven voor Topos. 8 puntjes uit Sontje wedstrijden. Weg in verlies voor Cambuur, maar de volle winst waar dus ook net hellen. Een league-speeltje, komt weer een puntje bij. Na je weekend, dan zit de wedstrijd in Doetinchem de Graafschap op het programma. Die is op vreed en dan ben wij er op sneur weer met een nieuw Cambuurjournaal. Graag ondank. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Dag Vermogensbeheer.